Het lampje op de bel duurt het in ieder geval. Ah! Ik huur een deur. Nee. Het zal toen niet wel zijn. Goeiedag allemaal. Ja, mijn sliepen is erna. Oh, dat was het. Wat zo lachen. Het gordijn ging aan de kant, het gezicht tegen het glas en loer aan en dan breekt er een... Ik weet hoe ze voor komt. Ik weet wat er rijmt op kums. Ja? Pumps. Oh, pumps? Pumps. Ja, dat zijn er ook, ja. Ja. Moest een jas aantrekken om mee te komen? Nee, Of, ik weet precies hoe het om gaat. Is dat team creativiteit? Nee, dat is van een hele fijne ex-collega van mij. Je hem niet zeggen, goed echt. Die heeft mij dat gemaakt bij de afscheid wie ik uitgescheid ben met werken. Wat voor werk was dat dan? Schilders, spuiten en van alles. Oh, Wie ruiters in eigen. Om ook niet te zeggen wat. Ja, dat moet in een motorvuur stellen. ja, zijn dat nou kwasten, die wielen? Dat zijn kwasten, ja. Fantastisch. Die best ook in de motorie, hè? Ja, ook, ja. Toevallig. Ja, en dat hebben we hem gemaakt. Ja, op het magazine heb je kwasten uit de container gehaald en je hebt rotzooi en beerd opgezet, omdat ik ook wel eigenlijk een pilsje heb. God, ja zeg. Dat doe je ook. Het gaasstand maakt ook geluid, maar daar kom ik nooit aan. Och, dat is zo'n ding wat kindjes dus op het fietsje hebben, Dat joh. heeft als ik ergens van een kinderfietsje geklauwd, weet ik niet. Geweldig. En die lamp moet het ook doen, maar ja goed, het is batterie, hè. En wie lang geleden is dat nou? Dat ze Op 2 weken nog, een jaar. Ja, ik heb eigenlijk extra een jaar gewacht op u. Ik dacht, je zal er wel daarom eens hebben we dit nog niet Nee, eerder dat klopt. gezien. Fantastisch. Ja, dat is echt mooi gemaakt. Maar dan heeft ze me toch nog niet uitgelachen voor die pumps. Ach, dat is een keer bij een ontruiming van een woning is. Daar is ze niet terechtgekomen en daar heeft er hem opgezet. Nou, zo vecht hij met de veut in pas. Is niet 10 maand? Nee, dat is niet mijn moord. Had ze wel uitgeprobeerd? Nee, ik heb niet uitgeprobeerd. Ja, dat is eigenlijk... ja, je kunt zien met wat ik vroeger heb gedaan, spuiten, dus is dat rode dingen en kwast en een uitluidje eraan. En... Dat is het. Dus, en wat deed ze dan spuiten? Auto's? Nee, plafondspuiten, spakspuiten. Oh, spaktel. Spak, ja, op Spak? plafonds, wanjen en zo. Ja. Is dat een soort van Ja, stukken doorschrijven? Ja, of? hoor je het maar op, ja. Ja. Ah, oké. Dat is voor de meeste plaatsen wel op het plafond zitten in een nieuwbouw. Was dat leuk werk? Ja, wel heel chic werk, maar wel zwaar. Daar ben ik Omdat ze beter. boven de schouders werken? Ja, zo? en ook met afmessen en zo. Maar dat was fijn. Heel fijn gewerkt. Oké. En op het bij bouwverenigingen gewerkt. Voornamelijk in Weert. Fijn. En uiteindelijk vorig jaar, sluis. Van het ene op het andere moment? Ja, 66 per maand. Dus van het ene op het andere moment. En dan hebben ze het wel eens over het spreekwoordelijke gat waar hij Geen toen in... gat. Nee? Nee, geen gat. Voor waar was gaan wandelen als ik 10 minuten later wordt gekomen. Oh, dus, Ik heb extra op u gewacht. dat besteek en de vrouw, Ja. Ah. Ja. is dat wel Hurmond? Nee, ook niet. Je Ook hebt iets niet? is kleiner uit nog, geloof ik. Oké. Ja. Ik weet niet de moord, maar... Dus wij Probeer hebben, dingen, eigenlijk, man. wij hebben eigenlijk strontmazzel. Ja, ik heb hartstikke Ik zit mazzel. zo een jorenbos te wachten. Ja. Ik zeg, ik laat het hangen tot het alleen is geweest. Zou je Wim dat nou ook leuk vinden? Dat zien Dat ding dat is zijn best wel. kunstwerk, ja? Ja, want die had van een andere collega wat in de maand voor mij afscheid genomen, heeft ook het moois gemaakt. Dus. En nu stond wachten tot de volgende uitzending, denk ik. Hé, maar nee, de een of ander, maar hier zit er toch een paar uurtjes werk in, of Ja, niet? verwacht het wel, ja. Dat moet dat dan toch wel een hele fijne collega zijn geweest. Is het hè? ook? Nog? Nog? Ja, nog. Ik zeg wel collega's, maar ik ben al uitgescheid, maar dat is even gewoon een fijne vent. Een zus hem nog wel eens. Ja, Ja? enkele keer. Oké. Hij heeft natuurlijk ook een motor. Ah. Dat is natuurlijk ook. En doordat, dus dat moet een Harley-blok voorstellen met die 2 dinges. Oh, dus Dat is een oude waterkoker geweest. Ja. Och, nou zie je, oh, die Wim, hè.
Ja, het is wat, ik zie een oude fietsdynamo zitten. Ja. En dat is zo'n rasterke wat ze in een doucheputje duwt. Of in een... Dat is van zo'n ventilatorlamp geweest. Die rode dinger. Echt waar? Ja, zo'n ventilator. Nee, ik bedoel dat... Ja, ik ken er niet bij. Ja, die maar dat- dynamo zijn die ook. Ja, Dat is gewoon wat Oh, van de aanvuur. Ja, Ja. ken. Ja. van een putje. Ja, dat alles verzameld. Dat is toch mooi, hè? Ja, dat kent ze oren nog kijken en dan zien ze nog nieuwe dingen. Maar dus die is een Harley-rijder? Nee. Niet? Nee, ik heb alleen het ooidinger. Ja, en Harley kan ook goed zien, maar ik heb meer Engelse motors. Oh, Waar? dus veel sleutelen? Nee. Nee? Ja, we hadden zo'n hond een kroonplaat afgebroken, ongeveer dat een barsten is gekomen. Maar het moet gelast weer en dan is dat wel goed. Wat is een kroonplaat? Ja, boven het stuur aan zit. Oh, oké. En waar is Ja. ze dat grijs staan? Hier in je huis. Mogen we dat zien? Maar zeker. Ja? Ja. Je hebt de voordeur erop gestaan. Oh, dan kom je toch niet eens binnen. Ja, nou, dat ze dich de vrouw niet weghalen, hè? Dat zal wel niet. Die zit binnen. Daar. Daar staat de zooi. Even kijken. Oh. Dat is de hond hè, met die kroonplaat. Oh, dat is echt, dat is old school, hè? Ja. Jeetje. Ja, ik wist, is dit allemaal van dich? Ja. Ja. Ik ben ook eigenlijk min of meer verzamelaar. Nee, dat niet. Een verzamelaar, dan moesten we er 20 hebben. Hè. Al zo. Al zien dat de verzamelregels. Ja, hoor je het al. Ja, daar is het wel. De zoon is afgelopen weekend hier geweest en moest doorsnuppen en die stond er nog een deel. Die gaat verroezen. Rijdt hij ook motor? Ja, maar Oh. die had er een, die is in hoe de woonshed had hem staan. En rijdt je dan ook samen? Nee, die woont in Hamburg, dus dat is te ver. Hoe komt hij in Hamburg terecht Van dan? het werk. En wat doet hij? Ja, die gaat in een ziekenhuis. Oké. En hoeveel kinderen heb je? 1 kind. En die wonen allemaal in Hamburg. En wie oud is er? Oh, 30. 30. 30, ja. Maar is dat niet, als ze één kinderen is en die wonen allemaal in Hamburg? Dat is jammer, joh. Ja, Zeker in deze tijd. ja. Maar voor 14 dagen gaat er eigenlijk officieel om behoezen en dan kan alles hoe de tuin is, wat er op door ze niet gedaan, dat kan dan allemaal door naartoe. Is dat een viever of een zwembad? Ja, dat is nu een viever. Nee, dat is een zwembad. Oh, dat is wel iemand die ook van het leven kan en weet te genieten. Ik probeer het wel, ja. Samen met Samen met de vrouw, ja. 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 Wie heet die? Fran. Fran. Fran, ja. Van Franny, Franny. ja. Oké. Rijdt hij mee met dich? Achterop. Nog altijd? Nou, altijd, joh. En we zijn nog jong, hè. Oké. Ja, Oké, die is- nou, het 60. 66 dus. 67. 67. Hoi, hoi. Hey, wat is nou die favoriet? Er is altijd een favoriet. AGS. Het zit helemaal niks. Dat geloof ik. Dus Wat is dat? Is dat ook Engels? Engels, ja. Kind ze zin aan die gezet op het tongen liggen. Dat de olie op ligt. Oh, ik moet het zeggen, want dat is een Duitse gezet. Nou ja, is dat zo? Dat de Engelse, dat speel, dat lekt allemaal? Nee, dat lijkt niet altijd. Maar hier Oh. de primaire kast, dat is een blikje kast en dat sluit niet helemaal aan elkaar. En waarom is dit een favoriet? Dat is het lekkerste. En af en toe een topsnelheid van 100. Pas op, dat is niet niks. Hè. Berghaven went mee? Ja, hoor je het dan maar op. Oké. Nee, maar het lekkerste erin is 80, 90. Dan brolt het wel lekker. Nou, ik moet zeggen, als ik Franny zou zien, hè, Ja? dan zou ik ook liever met mijn vuitje heen zitten. En stom, Als- dan, als- dan ben ik nog een bouwen. Oh, er is nog een bouwen. Goh. Nou, niet de manier ervan, maar ik vrees dat sticht ik voorlopig nog niet iets vervelen. Nee, echt niet. Nu in de winter is het natuurlijk een beetje rot. Ik ging net voor me in de winter, dus me de oorzaak heb ik geen zin in. Niet af en toe eens een keer even de Ja, het af en toe olie is- rond laten gaan. Ja, de olie rond dat ik gewoon, joh.
Dat er niet allemaal een kartelzak. Hey, maar even terugkomend op het kunstwerk boven de garagedeur. Ik vind dat... Dat is echt schoon, ja. Ja. Als ze dat als collega voor die collega dus, ik vind dat wel heel bijzonder. Ja. Dus ik denk dat Wim ook wel een bijzonder figuur is. Ja, is er ook, ja. Maar dat zijn meer collega's. Ik zeg nog altijd collega's, maar dit zijn er wel meer voor het eigenaarden zijn. Maar ja, ik kan ze niet allemaal opnemen. Maar dan heeft ze ook enorm veel plezier gehad al die jaren in die merk. Ja. Dat kan niet iedereen zeggen. Nee, dat klopt. Ik heb er echt plezier in gehad. Fijn werk omgeving altijd. Fijn werk. Fijn mensen ook voor ze komen. Niet altijd, maar ja goed. Ik vind het altijd de makkelijkste. Leuk.